De laatste hoornwetlijn aan het nieuwe motingscentrum van Deersum voor de officiële opening jong. Het dorp is er blij mee, want zonder honk kunnen ze geen activiteiten organiseren. Vroeger hadden we een tent, en nou ja, dat kan nou sinds wel ik net meer. Een oude keten die wie net veilig meer, die wie verrot. En daar is het idee om iets nieuws te zetten. Omdat we nou zo'n mooi plak hebben, gaan we vaker dingen organiseren. Biljartjoentjes, muziek, waar zitten midden met de band, knutselen, één keer in de mannen. Al dat soort dingen. Een soort Deersumers gaan mij helpen met de bouw, het verven en het aanlezen van de verschennings. En inwoners konden certificaten kopen. Door middel daarvan hebben we weer extra geld gekregen van de inrichting. Certificaatkeping ben je aandeelhouder. Dan moet je één keer het jaar een feestje aan, kosteloos. Dan hoef je geen hier te betalen van het pand. Het gebouw bestaat uit 5 units die het onder vastmaken binnen. Het had €60.000 kosten. Dat geld komt van provincie, gemeente, fondsen en dus de inwoners zelfs. En Dwarsum Energiegebruik drukt de kosten van de exploitatie. Ik zie ook gewoon TL-bakken hingen, maar je bent wel energie-neutraal? Ja, dat hebben we van. Wij kregen terug hier PV-cellen op het dak te zetten, die dus gewoon stroom leveren, zoals een hele protestie dat ha. Want wij hebben dat dien om net alleen nog om CO2-neutraal te wezen, maar zo'n rond de del te zetten is één ding, maar omdat ik de exploitatie rond de maatje. De oude keten is in september sloopt en begin oktober binnen de units plaatst. Nou is het klaar. Een hele prestatie voor een dorp van 130 inwoners. Wat vind je ervan? Ja, geweldig natuurlijk. En met name in het tijdsbestek dat we dit van wat kregen, dan petje af. Jong bij de officiële opening wordt ook de namen van het nieuwe honk bekendmaken.